De kleuren van de panden zijn niet altijd groen geweest. In het verleden werden veel aardkleuren toegepast, terracotta kleuren en zo. En eigenlijk pas sinds de Victoriaanse tijd is er meer een rust gekomen in de kleur. En dat had ook te maken met het feit dat een groene kleur makkelijk te maken is, goedkoop om te maken. Het is ook niet allemaal hetzelfde kleur groen. Het groen werd gemaakt, de grondstoffen bepalen de kleur. En zoals een zinkoxide krijg je meer een blauwachtige groen. En een koperoxide geeft meer een geelachtige kleur groen. Dus het is niet allemaal hetzelfde.